De Sultan van Sasso. In Sasso is bijna alles van steen. Het is een hele mooie steen, in wel 100 verschillende kleuren. Niet alleen de huizen zijn van steen, maar nog veel meer. Soms zie je zelfs wormen en mieren van steen, al zouden dat ook kiezelstenen kunnen zijn. Het allermooiste is de stenen burgemeester met zijn wapperharen en hoge hoed. De laatste tijd gebeuren er vreemde dingen in Sasso. Iedereen raakt steeds weer zijn huissleutels kwijt. De sleutelsmid heeft het druk. De enige die nooit zijn sleutels kwijtraakt is een dikke man met een kleurige tulband op zijn hoofd. De Sultan. Dat is niet zijn echte naam, maar de mensen noemen hem zo vanwege die opvallende tulband. De Sultan lijkt een geniepige man, een stiekemerd. Soms staat hij ineens achter je. Je schrikt je echt rot als je dat doorhebt. Hij lacht dan zo vriendelijk dat het bijna griezelig is. En hij doet ook heel helperig. Hij duwt kinderwagens zonder dat de moeders erom vragen. Hij draagt boodschappentassen van oude dames, ook al doen ze dat liever zelf. De mensen vertrouwen de Sultan niet en ze hebben groot gelijk. Terwijl hij de mensen helpt, steelt hij hun sleutels. Met die sleutels kan de Sultan ongemerkt hun huizen binnendringen. Hij steelt geen geld, goud of juwelen. Nee, de Sultan neemt alleen mooie en vrolijke gedachten weg. Die heeft hij nodig, omdat het altijd donker en droef is in zijn hoofd. Overal waar gezongen wordt of waar mensen moppen tappen, giechelen of bulderend lachen, sluipt de Sultan naar binnen. Soms wacht hij totdat mensen diep in slaap zijn en dan grijpt hij hun dromen, want zelf droomt hij nooit. Stilletjes vangt de Sultan alle vrolijkheid en dromen in grote hagelwitte lappen op. Die krijgen na een tijdje alle kleuren van de regenboog. Daar maakt hij prachtige tulbanden van. Hij bewaart zijn kostbare doeken in een hoge kast achter een heleboel sloten. Alleen hij heeft de sleutels. Maar al die gestolen blijdschap maakt hem niet vrolijk. Zijn verlangen om te giechelen, grinniken en bulderen groeit nog elke dag. Daarom blijft hij mensen beroven van hun sleutels en van hun vreugde. Zodra de Sultan hun vrolijkheid heeft weggenomen, veranderden de mensen van Sasso heel langzaam in stenen beelden. Eerst worden hun vingers stijf en daarna de rest. Alle stenen beelden worden in het park van Sasso gezet. Er staan er al heel veel. Niemand begrijpt iets van die rare ziekte die Sasso teistert. Eén meisje heeft een vermoeden, Luusje. Ze woont bij de Sultan sinds haar ouders in het park zijn bijgezet. Ze had verder niemand op de hele wereld waar ze naartoe kon. Zielig, hè? Luusje kookt lekker dinges voor de Sultan. Zij is blij dat hij haar een nieuwe thuis heeft gegeven. En ze doet alles voor hem. Maar hij wordt er niet blij van. En als hij geen turban draagt, is hij extra chagrijnig, ontevreden en treurig. Luusje is erg nieuwsgierig naar de kast die altijd stevig op slot zit. Ze probeert vaak of de deur open kan. Tot op een dag een kleurige stukje stof uit de kast hangt. Luusje rukt en trekt. De deur vliegt open en Luusje krijgt een stapeltje vrolijkheid over zich heen. De slappe lach, de kriebelkramp en de buikiegel. Ze valt hikkend van het lachen in de kreurige berg en meteen begrijpt ze waarom. Heel Sasso stukje bij beetje versteend. Luusje denkt na, urenlang. En dan heeft ze een plan.
Als de sultan thuis komt, verrast ze hem met een dikke zoen. Dan begint ze hem te kittelen. Onder zijn kin, onder zijn armen, in zijn zij en onder zijn voeten. De sultan geniet. Na een tijdje trekt hij rare gezichten om Lusje aan het lachen te maken. Ze verzinnen gekke rijmpjes en ze zingen vrolijke liedjes. Ze dansen en dollen totdat ze in slaap vallen. En kijk, voor het eerst in zijn leven droomt de sultan mooie dromen. Ja, Vincenzo? Ja. Midden in de nacht wordt de sultan wakker. Hij lacht. Hij heeft een heerlijke droom gehad. Opeens beseft hij wat hij de mensen van Sasso heeft afgenomen. Vreselijk, denkt hij. Dat moet ik zo snel mogelijk weer goedmaken. De sultan sluipt door het dorp en brengt de gestolen sleutels terug. De sultan voelt zich een stuk beter nadat hij de sleutels heeft afgeleverd. Aan het eind van de nacht maakt hij Lusje wakker. Samen lopen ze stiekem fluisterend en giechelachend door het park. Ze zetten alle beelden een kleurige tulband op. De volgende ochtend is het een herrie van je welste in het park. Er wordt gedanst en gesprongen, gegild en gezongen. Blozend blije mensen zoenen en omhelzen elkaar. Het beeldenbos is verdwenen. Lusje wordt opgetild door haar vader en geknuffeld door haar moeder. Ze vertelt de burgemeester dat de sultan de problemen heeft opgelost. Over de gestolen sleutels zegt ze niks. De burgemeester en het vrolijke volk van Sasso besluiten dat de sultan een standbeeld verdient. Daarom staat in het park van Sasso één standbeeld. Elke morgen loopt de sultan er vrolijk fluitend heen en zet hij het beeld een frisse, kleurige tulband op. Muziek.